Bedrijven zijn vandaag massaal op zoek naar manieren om de totale duurzaamheidsimpact van hun producten en productieprocessen terug te dringen. Ook de haven van Antwerpen wil tegen 2050 volledig klimaatneutraal zijn. Europa wil tegen 2050 evolueren naar een continent met een heel lage koolstofintensiteit. Nu, maak- en procesindustrieën die gaan daarbij een heel belangrijke rol moeten spelen. Naast die energieuitdaging gaan zij ook meer aandacht moeten besteden aan die grondstoffen. En men gaat moeten nadenken over andere types van grondstoffen. Bijvoorbeeld afval als grondstof of denk bijvoorbeeld aan biomassa of zelfs CO2 als grondstof. In die context waren wij heel verheugd te vernemen dat Port of Antwerp dezelfde ambities nastreeft als Europa. Het heeft zichzelf de doelstelling opgelegd om tegen 2050 een klimaatneutrale haven te worden. Om die ambitie waar te maken, zet de haven onder meer in op de ontwikkeling van Next Gen District, dat de hotspot voor duurzame innovaties en circulaire economie in de haven wordt. Vanuit de Port of Antwerp hebben wij een duidelijke visie op een duurzame toekomst. En we proberen die te realiseren, tot leven te brengen door verschillende lighthouse-projecten op te starten met partners van zowel binnen als buiten het havengebied. Een van die projecten is het Next Gen District, voor velen denk ik nog steeds gekend als de oude Opel-site. En die proberen we om te vormen tot een circulaire hotspot die zich 100% focust op circulaire economie. Binnen Next Gen District hebben wij een heel duidelijke focus afgeleid die zich eigenlijk oriënteert op twee verschillende assen. Enerzijds heb je het energietransitie gebeuren, waar we zaken zoals waterstofeconomie proberen een extra boost te geven door productie van waterstof of waterstofcomponenten aan te leveren. Anderzijds procesindustrie gebeuren, waar wij 3 subdomeinen hebben. Een eerste is CO2 gaan gebruiken als waardevolle feedstock. Een tweede is biomassa gaan inzetten als vervanger voor fossiele grondstoffen. En een derde is recyclage van kunststof. Bedrijven die zich willen vestigen op deze site moeten aan een aantal eisen voldoen. Om aanvraagdossiers van kandidaat-concessiehouders te kunnen beoordelen wat betreft de klimaatimpact, maakt de haven gebruik van een duurzaamheidsevaluatietool. Die werd ontwikkeld in samenwerking met Vito. Om de focus van het Next Gen District tot realiteit te brengen, hebben wij een bevragingsprocedure opgesteld. Maar wij gaan ook verschillende criteria gaan bekijken die wij denken dat heel goed passen binnen het ganse project. Dat zijn zaken zoals wendbaarheid, circulariteit, duurzaamheid en klimaatimpact. En het is uiteraard heel moeilijk om die factoren 1 op 1 te gaan vergelijken binnen verschillende projecten. En daarom hebben wij hulp ingeroepen en heeft Vito ons de duurzaamheidsevaluatietool aangereikt om deze grote waaier aan toch verschillende projecten die wij zien binnenkomen voor het Next Gen District op een heel degelijke manier te kunnen evalueren en te vergelijken. Als onderzoeksorganisatie voor cleantech en duurzame ontwikkeling vormt deze tool voor Vito een heel concrete vertaling van haar ambitie om de transitie naar een duurzamere wereld te versnellen. Op basis van die tool krijgen zij inzichten, krijgen zij ook opportuniteiten voor mogelijke verbeteropties op vlak van duurzaamheid en circulaire economie. Daarnaast kan Port of Antwerp die tool ook gebruiken om dossiers die zij binnenkrijgen van kandidaat-concessionarissen te evalueren. Op vlak van duurzaamheid, op vlak van circulariteit. Deze duurzaamheidsevaluatietool die we samen met de Port of Antwerp ontwikkeld hebben, is een mooi voorbeeld van hoe we eigenlijk onze visie en missie op vlak van duurzaamheid kunnen omzetten in de praktijk. Wij zijn dan ook heel blij als Vito dat wij op deze manier ook ons steentje kunnen bijdragen aan een meer duurzame, bebouwde productieomgeving hier in de haven van Antwerpen.